Nijmegen en Aris ontrinnen elkaar net een soort. Het zijn echt de details die de trosslag Jan Sille water trok naar de hele finale. Al had Nijmegen vol het thuisvoordeel en dat is bij het basketbal vaak een beslissende factor. Aris zet goed uiteen. Hier de score van Todd Brown. En beide ploegen jouwen elkaar amper wat daar in de eerste helte. Nijmegen had 2 punten vastsprong. Heel mooi. 41 om 39. Maar dan het tweede kwart. En dan slaagt Nijmegen ta. Via deze nummer 11. Zaïr Taylor. Aris had de zaken even net goed op wadder. En vooral Taylor profiteert het dan optimaal. Hij scoort maar liefst 15 punten op Riegen. Taylor is in bloedvorm en hier liet Aris het lezen. In het vierde kwart knokken de Ljouwerters haar wol wat waarom. Het verschil is nog altijd 10 punten in het voordeel van Nijmegen, maar stadig gewoon wordt het god wat lietser. En via deze vrije worp van Brown is het verschil nog maar 1 punt. 84 om 83, maar nog zo'n 20 seconden op de klok. Nijmegen neemt dan de tiert. Ze lieten de klok rinnen. Mooi Taylor, het is op een ei. Taylor, nog altijd Taylor en hij maakt het verschil dan weer treien. Zaïr Taylor werkelijk net te keren. Scoort maar liefst 33 punten in deze wedstrijd. En dan, maar een lietse 4 seconden op de klok. Coach Piet Miller neemt een time-out. Ze willen het dan uitspelen. Mooi Gerard Punch. Er moet een 3 punter komen om in elk geval een verlenging uit te dwingen, maar Punch mist. En zo verliest Aris met 86-83 en dan zit het seizoen er in op. Ik dacht echt dat die laatste bal erin zou gaan. Het was een hele close schot, zeg maar. Ik had echt verwacht dat die zou vallen, maar helaas. En ik denk als die erin was gegaan, denk ik dat we uiteindelijk hadden gewonnen. Coach Piet Miller neemt na het trijseizoen afscheid van Aris. Zijn werk in Ljouwert zit erop. I'm pretty sure I'm going to, when I make my final analysis, I'm going to say I really love my 3 years here in Leeuwarden. Toch kan Aris Vromsjen op een goed seizoen. De ploeg is als 5e eindiger in de competitie en dat is de beste prestatie in de geschiedenis van de club.